Maria Lucina loopt te zwieren in groene zijde en zwart satijn, met vogels en rozen en anjelieren, in een doek zo wit als de maneschijn. Por qué, Maria? Maria Lucina heeft een waaier. Daar staan al de sterren ter wereld op. Geen sterveling komt er voorbij die waaier, of de zon en de maan gaan voor hem op. Por qué, Maria? Maria Lucina heeft lichte ogen en daar staan groene stortzeeën in. Dat diep water is betoverd, daar schijnt de hel en de hemel in. Por qué, Maria? Maria Lucina draagt tussen haar borsten een zilver kruis met een diamant. En er is geen kruis dat zo wordt gedragen langs de hele Spaanse waterkant. Por qué, Maria? Er liep een zeeman langs de kade en die zeeman raakte van de wijs. 'S Nachts stond hij nog in stortzeeën en 's ochtends zag hij het paradijs. Por qué, Maria? Maria Lucina was te kopen voor 20 zilveren pezeten. Maar ze sloot een zeeman haar kamer open voor een lied op Maria Lucina. Por qué, Maria? Zij, zei ze, was nog maar 18 jaar en ze heette Maria Pepita. Maar ze kon haar eer niet lang bewaren. Maria Pepita Lucina. Por qué, Maria? Maria Lucina vroeg hem of hij wou slapen voor 20 zilveren pezeten. Ik zal 20 pezeten aan de armen geven, maar geen cent aan Maria Lucina. Por qué, Maria? Een koning kan met goud betalen, met zilver betalen kan iedereen. Ik zal je met een nieuw lied betalen, dat kan een zeeman maar alleen. Por qué, Maria? De zon schijnt in de groene stortzeeën voor Vigo en Villagoyosa. Maar liever wil ik de maan zien schijnen in de groene ogen van Maria. Por qué, Maria? Aan haar vingers blinken kleine hemels. In iedere hemel een witte maan. Maar veel liever zie ik aan twee kleine voeten 10 witte manen ondergaan. Por qué, Maria? De wilde Spaanse rozen bloeien. Ik zie 5 maden een rode knop. 2 lichte bloeien aan Maria's oren. 2 donkere knoppen staan rechtop. Por qué, Maria? Maria Lucina, voor 5 rozen geef ik een lied op Maria. Het is goed, ik zal je 5 rozen geven, zei Maria. Por qué, Maria? Maar je zal mij een maaltijd met wijn betalen voor de roos in mijn haar, zei Pepita. En de armen kan ik zelf betalen, al ben ik niet rijk, zei Maria. Por qué, Maria? Maria Lucina kan niet lezen dan haar naam. En die is Maria Lucina. En daarom moet het een nieuw lied lezen, met mijn naam als refrein, zei Maria. Por qué, Maria? Er mag van geen vrouwen staan te lezen dan Maria Pepita Lucina. En er mogen geen geuren of kleuren in wezen dan je aan mij zult vinden, zei Pepita. Por qué, Maria? Toen stak Maria haar lippen in de rode wijn van Valencia. En hij dronk de wijn van Maria's lippen. Het lied is begonnen, zei Pepita. Por qué, Maria? Ze hadden samen de wijn gedronken, toen zei Maria Pepita Lucina: wie geeft wat hij heeft, heeft Gods gave geschonken. En ze gaf hem Maria Lucina. Por qué, Maria? 100 klokken van Londen doen Londen bonzen en 4 kathedralen Genua. Maar er is geen brons dat zo in het donker kan bonzen als het hart van Maria Lucina. Por qué, Maria? Toen sloeg ze haar witte bedspij open. Wees mijn gast, zei Maria Lucina. En ze haakte haar zwart satijn keurslijf open. Eet het hart uit mijn lichaam, zei Pepita. Por qué, Maria? De witte zeehavik stort in zee neer, uit de wolken voor Corsica.
Zo wild als een zeehavik in zee stort, zo omhelst Maria Lucina. Porqué, Maria? De zwarte zee zwangerscheert de zeeën in de stille baan van Aboria. Zo zacht als de zwarte zee zwangert de zeesleer, zo omhelst Maria Lucina. Porqué, Maria? En toen hij weer naakt lag en zij lag naast hem, zei Maria Lucina, God zegen je van je hoofd tot je voeten. God zij gezegend, zei Maria. Porqué, Maria? En toen zij weer naakt lag en hij lag naast haar, zei hij tegen Maria Lucina, God zegen je van je hoofd tot je voeten. God zegen je, Maria Lucina. Porqué, Maria? Ze hebben veel gesproken, gelijk een man spreekt met een vrouw, tot er tranen stonden in Pepita's ogen en de venstersteen blonk van morgendauw. Porqué, Maria? Ze sliepen tot de late morgen, toen was het helle zonneschijn en de rijkste man en vrouw van Spanje lagen achter een wit katoen bedgordijn. Porqué, Maria? Toen vloot de stoomfluit in de haven. Hé, zei Pepita. De zeeman kon alleen maar zeggen. Addio, Maria Lucina. Porqué, Maria? Wanneer je de sleutel had van het daglicht en de sleutels van de eeuwigheid, dan lag je gezicht nog naast mij in het donker. En daar lag het voor alle eeuwigheid. Porqué, Maria? Maar de sleutel van mijn deur is versleten. Die past alleen nog op de hel. Zet dat in je lied. Ieder mag het weten. Het is het lied van een hoer, zei ze. Vaarwel. Porqué, Maria? Hij had afscheid genomen in Buenos Aires en vaarwel gezegd in Villa Gonosa. Maar nooit heeft hij een woord zo zacht gesproken als Addio, Maria Lucina. Porqué, Maria.